Denk eens aan het volgende. Wat doe je om brandschade te voorkomen? Je gaat waarschijnlijk een aantal voorzorgsmaatregelen nemen, zoals licht ontvlambare producten weren uit je werkomgeving. Je gaat rookmelders plaatsen om, als er toch brand ontstaat, om die snel te kunnen detecteren. En je gaat waarschijnlijk ook brandblussers plaatsen, als er toch brand ontstaat, om die ook snel te kunnen blussen. Bij psychosociale risico's is het in wezen precies hetzelfde. L'employeur va également devoir faire une analyse des risques psychosociaux a priori, c'est-à-dire qu'il va devoir faire une photographie de son entreprise et de voir si effectivement il y a des dangers psychosociaux dans son entreprise. Et cette analyse va effectivement analyser tous les dangers au niveau des 5 domaines, donc l'organisation du travail, le contenu du travail, les conditions de travail, les conditions de vie au travail et les relations interpersonnelles au travail. L'analyse des risques spécifiques consiste souvent dans la possibilité d'avoir un entretien avec chaque membre de l'équipe, pas pour trouver des coupables, mais plutôt pour de nouveau essayer de mettre en lumière ce qui aurait pu contribuer à l'émergence de la problématique. Een werkgever kan zeker acties ondernemen om psychosociale risico's op zijn werkvloer te voorkomen door een preventiebeleid te voeren en ervoor zorgen dat de werknemers een duidelijke taakinhoud met zich meekrijgen, weten waar hun verantwoordelijkheid ligt en er heel veel ruimte is voor communicatie. L'entreprise a l'obligation de développer une politique de prévention des risques psychosociaux. La première étape pour moi, c'est qu'au-delà du fait que ce soit une obligation légale, elles comprennent à quel point c'est important de développer cette politique de prévention. Uit voorzorg ga je proberen om een gezonde werksituatie te creëren voor de werknemers. Dus een werksituatie waarin zij op een goede manier kunnen werken. Bijvoorbeeld dat het werktempo niet te hoog ligt, maar ook niet te laag. Dat zij inhoudelijk interessant werk doen, dat een beetje afwisselend is, waarin zij voldoende vrijheid hebben om hun functie te kunnen invullen zoals zij denken dat dat goed is. Belangrijk is hierbij dat de werknemers participatief kunnen meewerken aan deze maatregelen, want zij kennen trouwens hun taken goed en kunnen dikwijls door interne communicatie voorstellen naar de werkgever of de hiërarchische lijn formuleren om hun taken accurater uit te voeren, betere arbeidsmiddelen ter beschikking te krijgen en ook duidelijker te communiceren over de snelheid waarmee de taak moet uitgevoerd worden of de incidenten die zich kunnen voordoen bij het behandelen van bepaalde objecten tijdens hun taken. Alle leidinggevenden van verschillende niveaus binnen het bedrijf. Zij staan het dichtst aan de bron en zij kunnen ook de signalen oppikken wanneer er iets misgaat. Dus het is heel belangrijk dat zij gesensibiliseerd zijn voor psychosociale risico's. Hoe ontstaat stress, hoe ontstaan conflicten, hoe ga je daarmee om? En dat zij opgeleid zijn om die signalen te detecteren en om daar op een goede manier op in te spelen. Alors les incontournables de la politique de prévention sont la désignation d'un conseiller en prévention aspect psychosocial. Ça c'est une obligation pour toutes les entreprises. Et les entreprises doivent également se poser la question de savoir si elles veulent désigner une personne de confiance. Tous ces éléments doivent au minimum figurer dans le règlement du travail. Une obligation de l'employeur importante, c'est que dans le règlement de travail, il doit informer les travailleurs sur cette procédure interne. Et également l'employeur doit normalement afficher dans un endroit accessible les coordonnées également de la personne de confiance et du conseiller en prévention psychosociale. De belangrijke rol van vertrouwenspersonen is om een eerste, snelle opvang te hebben bij problemen intern in de organisatie. De vertrouwenspersoon is de interne actor in het proces die vooral door de cultuurkennis op de werkvloer de medewerkers op een heel spontane manier zal kunnen benaderen en ook ondersteunen tijdens het implementeren van de preventiemaatregelen op de werkvloer. De preventieadviseur psychosociale, die de hoofdactor is en het onderzoek zal voeren, de medewerkers zal horen, een analyse zal maken van de feiten en in een adviesrapport aan de werkgever de preventiemaatregelen zal voorstellen om het incident te stoppen en te voorkomen dat er zich in de toekomst herhaling voordoet. Ik zie dat we vaak vooral bezig zijn met continu te willen verbeteren. Het is nooit goed genoeg, het moet altijd beter. En dat is super, want zo worden we ook beter. Maar mensen hebben het nodig om zich competent te voelen in wat ze doen, dat is heel belangrijk.